Ja, beste kijkers, we zijn aangekomen in Geleen en een van de winkelstraten van Geleen zelfs. En hier is het bijzonder zuiver. En dat werd het niet van alleen. Hier is namelijk een mevrouw die dat hier zuiver hield. Hallo. Hallo. Stel ik even voor aan de kijkers van TV11. Nou, ik ben Karen. Ik ben van Geleen. Ik woon hier midden in het centrum. En zoals je weet, ja, ik doe met de prikstag en ik loop door het centrum en ik zorg dat het hier netjes blijft altijd. Ja, maar je doet dat eigenlijk vrijwillig, of je mocht dat eigenlijk zeggen? Ja. Ja? Ja. En wie zit je op dat idee gekomen om dat te doen? Ja, ik deed dat al een jaar of 4 langer als ik had, zeg maar. En, ja. Ja, en zo is het eigenlijk gekomen. En ja, het is af en toe net een verslaving dat ze dat is. Is dat, nee, was er dan verslaafd? Ik ben al zo'n verslaafd. Ik zou niet weten wat ik zo met dit moest doen. Maar je vond dat het hier af en toe, ja, zeg maar dat hij veel rommel op de straat nog? Ja. Ja, dan kijk maar aan de bak wat je er allemaal tegen kan. Oh, zelfs van drinkflesjes tot en met frietbacks is alles gooien ze gewoon weg. Ja, dat is wel niet netjes, hè? Van alles. Gisteren in de poelslaan heb ik een gasfles gevonden. Een gasfles? Een gasfles. Plus komen aan, die heb ik gesproken. En een app naar de gemeente gestuurd, dat ook liek verwijderd. Want ja, de weet niet of dat erin zit en of dat gevaarlijk is. Hè. Ja, normaal is dat gevaarlijk, ja, sowieso, hè? Dus ja, dan wil ik het niet weten dat ze ook kinderen met gaan spelen. En nou ja, dan doet je dat zo. En kreeg je er van een schat voor? Of? De gemeente heeft me al bedankt met een pusje bloemen. Oh, en je hebt het net pakken en heb je het ook van de gemeente? Net pakken, nee. Pak heb ik zelf gekomen ook erop laten drukken. Maar winkeliers kregen ook eens af en toe een bedankje van. Dus iedereen in Geleen kent mij, Centrum Management kent mij. Dus, ja, we gaan een stukje lopen. Dan kunnen we van eens kijken wat er allemaal doet. Iedereen kent mij hier in Geleen en ik zorg dat het hier maar heel netjes zuiver wordt. Dus ja, oh wacht. Ik wil zo'n peukje. En dan geef ik weer erin. Zo. Ja, maar ik vind het hier ook bijzonder. Ik ken zo'n oranje van de straat eten, zeg ik. Ja. Het hoort ook eigenlijk zuiver te zijn, want ja, het is een visitekaartje van de winkels. En als de nummer nu vol is, hoe gaat je daar met naartoe? Dan maak ik de tuut en die zet ik ergens neer. En dan komt de gemeente aan. En de gemeente die komt dan die tuut weer netjes ophalen. Oké. Oh, wacht, dat ligt weer uit. Kijk eens, zie je. Olaf, heb je dat niet neergegooid? Nee. Volgens mij gaat de cameraman. Nee, dat heb je niet gedaan hoor. Nee. Ja, ik kijk hem even overal nu hoor. Ja. Ja, en dit is dus Geleen. De stad wordt eigenlijk omdraaid om alles. Dat ik het zuiver houd. Ja, Geleen betekent veel voor mij, dus ja. Best van geboorte van Geleen? Ik ben geboorte van Geleen, ja. Aha. Ja, het centrum kan ik me hier nog wel een beetje herinneren, maar dat is veel veranderd, zeg. Oei. Ja. Oh, wacht, hier bij de winkel gaan we wel eens naar binnen bij de La Femme, die weten meer over mij. Weten die een hele hoop over je te vertellen? Die weten mij van alles te vertellen over mij. Hebben die in de kleren gezet? Nee, toch? Nou, nee, maar daar stap ik van eens naar binnen. En dan krijg je koffie? Nou, ik kan zo koffie krijgen, ja. Kom je met naar binnen? Ja, zeker. Ik kom van naar binnen toe. Tuurlijk wel. Ik neem TV11 even met naar binnen. Kom maar interviewen. Wat leuk. Ze mogen de best doen live. Ze komen maar op de televisie. Ja. Dus ja, vertel maar. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja. Marja. Stel je even voor aan de kijkers van TV11. Goedemiddag, kijkers van TV11. Mag ik me even voorstellen, ik ben Marja Swinkels, damesmodezaak La Femme in Geleen. En dit is Karen. En Karen hield die de straat echt zuiver? Ja, prima. Ja, en dus ook wel die blij met zin neem ik aan. Ze Hè? hebben ook inderdaad wel blij, want als het ook geweest is, dan zussen het inderdaad ook wel. Ja, nu gooi je alles op de grond. Nee. Daar staat in de prullenbak in het struitje aan de zijkant en daar staat in de prullenbak. En ze gooien alles op de grond. En wat vind je ervan dat zo'n vrouw dat eigenlijk doet? Ik vind dat super. Ja, super. Super vrijwilligerswerk. We hebben natuurlijk ook wel veel vrijwilligers nodig links en rechts. Hè. Ja. En ik hoop het al een bloemetje van de gemeente gehad. Dat vond ik ook wel heel erg leuk. Ja.
En door weer en wind, het gaat er immer... en Dus- het pak vuil straat, boeten alleen het centrum, vind ik dat het nog heel vuil doet. Gisteren in Hollandshaan heb ik een Zoek- gasfles gevonden. Ja, dat zoek ik, ja. Of de poelslaan. Poelslaan, ja, poelslaan, ja, dat sorry. zoek ik, ja. Ja. Ja, prima. Ja. Ja, kijk, zo moet het eigenlijk, hè. Ja, zo moet het eigenlijk. Eigenlijk, de burgers moeten niks op straat gooien, dan hebben Eigenlijk. deze mensen niet nodig, maar ik ben wel blij dat die mensen er eigenlijk zijn. Ja. Ja. We moesten Huh? eigenlijk zelf het voorbeeld zijn, ja. Ja. Niet niks op de grond Ja. gooien, ja. Ja. Ja, dan mogen ze rustig Maar stolz op zien. In Geleen mogen ze rustig stolz op zien dat Geer er zit en dat je dat netjes Ja, zuiver uit. Ja, ja. Verder niet horen. Hè, Ik kan wel in de weg alles laten liggen, maar ja, dan loopt het niet helemaal, want de blikjes dan nog eens van het papier over. Ja, dan, maar het moet eigenlijk van jongs af aan geleerd worden, hè. Als ik bij ons de kleintjes zijn, de achterkleinkinderen van mijn mam, als we dan aan het wandelen zijn, die gooien een papiertje op de grond, van een snoepje wordt het gezag opruimen. Zo moeten ze het eigenlijk leren, maar ja. Nou, vertel het maar eens. Het is een beetje Ja. gemakszucht, hè. Voor Ja, die jeugd gaat gemakkelijker als vroeger, vind ik. Want vroeger waren het toch een beetje angst. Ja, maar er zijn hier een paar straten, ja, dat ligt wel. Tot pizzadozen en blikjes en flesjes, lege flesjes, noem maar op. Ja, want Maar- we kallen vaak met elkaar komen, dan zie je de winkel in en Ja, dan gaan ja, we dat echt. vergeet met elkaar kallen. Oh, dat is, maar ze best wel de hele dag eigenlijk bezig. Je verveelt zich eigenlijk niet, hè. Nou, als het regent loop ik niet dan. Nee? In de zomer loop ik gewoon niet, want dan is het dan 32 graden, dus dan kan ik echt niet lopen vanwege mijn diabetes. Nee. Ja, En verder zit je altijd procent. Ja, dus je zit voor lief ben wandelen. ja. Oké. En het hebben ze op de gemeente binnen, als het klachten heeft. Het meldt zich wel overal. Het is wel niet bang om dat te zeggen, moet ik zeggen. Kijk, en zo'n mensen hebben ze eigenlijk... Ik denk dat andere gemeentes een beetje jaloers zijn. Ja. Dat denk ik dus wel, want dat hebben we hier allemaal niet. Waar ik woon hebben ze dat heel zeker niet. Van Ik kom van Remun. Remun, ja. Daar hebben ze dat niet. Wel in het outlet, maar dat is weer wat anders. Hè. Ja, dat is een ander verhaal, hè. Dat is een verhaal voor zich. Dan mocht je helemaal niks op de grond gooien. Ja, dat is wel goed. Nou, Prima, dankjewel. bedankt voor het gesprek, zal ik zeggen. En we wensen Karen heel veel succes. Ja, en Karin, ik hoop dat ze dat nog in de loop van de jaren blijft doen. Ja, dat zeker. Ik zal het nooit En de meeste lui in Limburg kunnen zich hier een voorbeeld aan nemen. Ik zal Zo het- heel ze de stad zuiver. Zo'n dames als Karin, die zijn er maar heel weinig. Ik zal het zeker niet opgeven. Dus af en toe naar de verslaving af en toe. Ja, dat dacht ik ook ongeveer, ja. Leuk. Ja, Ja. bedankt dat ze Ja, de bier bedankt. mochten zien Ja, hebben. hartelijk bedankt. Hè? Dank je voor het Geer ook gesprek. bedankt. Hè. Tot ziens. En ik zal zeggen tegen de Ja, kijkers van dankjewel. TV11 toen de volgende keer bij Loeren zie ik staan op een volgende plaats. Oké.